Achter het vertrouwde van Koningin Juliana als een warme, spontane opvallen toegankelijke vorstin ging een jug schuil die veel minder. Zorgeloos was dan haar publieke glimlach later died vermuden. Juliana Louise Emma Marie Wilhelmina werd op 30 April 1909 geboren op Paleis Noordeinde in Den Haag. Haar geboorte werd in Nederland met grote opluchting ontvangen. Na jaren van onzekerheid had koningin Wilhelmina eindelijk een troonopvolgster ter wereld gebracht, waardoor het voortbestaan van het Huis Oranje-Nassau voorlopig verzekerd leek. Vanaf haar eerste levensdag was Juliana daardoor niet alleen een geliefd kind, maar ook een nationaal symbool en de toekomstige draagster van de Nederlandse kroon. Die bijzondere positie legde echter een zware druk op haar jeugd, waaraan de kinderen konden opgroeien zonder voortdurende woorden bekijken, werd vrijwel iedere stap van Juliana bepaald door hofregels, staatsbelangen en verwachtingen over haar toekomstige taak. Zij was het enige kind van koningin Wilhelmina en prins Hendrik en groeide op in een omgeving waarin discipline, plichtsbesef en voorbereiding op het koningschap centraal stonden. Het paleis bood haar bescherming en materiële zekerheid, maar vormde tegelijkertijd de een wereld die haar afschermde van het gewone leven. Koningin Wilhelmina was zich bewust van het gevaar dat haar dochter volledig geïsoleerd zou raken. Zij besloot daarom dat Juliana niet uitsluitend individueel onderwijs moest krijgen. Op Paleishuis ten Bosch werden in kleine klassen gericht waarin enkele meisjes uit zorgvuldig geselecteerde families samen met de prinses les kregen. Het was een poging om haar een enigszins normale jeugd te geven, met klasgenoten, gesprekken en gezamenlijke opdrachten. Toch konden deze lessen niet verhullen dat Juliana fundamenteel anders was dan de kinderen om haar heen. Haar toekomst lag al vast. Haar gedrag werd nauwkeurig gevolgd in iedere vriendschap, stond onder invloed van haar koninklijke positie. Deze vroege afzondering heeft vermoedelijk een belangrijke rol gespeeld in de ontwikkeling van haar karakter. Juliana verlangde sterk naar oprechte menselijke verbondenheid. Zij wilde niet uitsluitend worden benaderd als prinses of toekomstige koningin, maar ook als individu. Dat verlangen naar eenvoud en gelijkwaardigheid zou later een van de opvallendste kenmerken van haar koningschap worden. Waar haar moeder bekend stond om waardigheid, discipline en koninklijke afstand, zocht Juliana juist naar warmte, direct contact en een minder formele omgang met de bevolking. Na haar middelbare opleiding ging Juliana studeren aan de Universiteit Leiden, hoewel zich geen volledig regulier studentenleven kon leiden, betekende deze periode een belangrijke verruiming van haar wereld. Ze volgde colleges in onder meer staatsrecht, geschiedenis, economie en internationale betrekkingen. Daarnaast woonde zij enige tijd samen met andere studenten in Katwijk. Voor een jonge vrouw die grotendeels binnen Paleismuren was opgevoed, bood dit een zeldzame kans om gesprekken te voeren zonder voortdurend omringde zijden door hoogpersoneel en officiële vertegenwoordigers. De studietijd versterkte haar belangstelling voor sociale vraagstukken, religie en internationale samenwerking. Juliana ontwikkelde zich tot een idealistische vrouw die geloofde in vrede, dialoog en de morele verantwoordelijkheid van machthebbers. Haar overtuigingen waren niet louter theoretisch. Zij wilde werkelijk begrip en hoe gewone mensen liefden en welke zorgen hen bezielden. Tegelijkertijd bleef zich gebonden aan een instituut dat juist was gebouwd op traditie, hiërarchie en afstand. Deze tegenstelling tussen haar persoonlijke verlangen naar eenvoud en haar constitutionele rol zou haar hele leven blijven bepalen. In de jaren 30 werd de zoektocht na een geschikte huwelijkspartner steeds dringender. Voor een kroonprinses was een huwelijk immers niet alleen een persoonlijke keuze, maar ook een dynastieke en politieke aangelegenheid. Uiteindelijk ontmoette Juliana prins Bernhard van Lippe-Biesterfeld, een jonge Duitse edelman, met een energieke uitstraling en een zelfverzekerde persoonlijkheid. Hun verloving werd in 1936 bekendgemaakt en op 7 Januari 1937 trouwden zij in Den Haag. Het huwelijk werd gepresenteerd als een romantische verbintenis die een nieuw leven in het Nederlandse Koningshuis bracht. Bernhard was charmant, sportief en werelds, eigenschappen die sterk contrasteerden met Juliana's ernst en gevoeligheid. Aanvankelijk leek deze tegenstelling aantrekkelijk. Bernhard bracht dynamiek en avontuur, terwijl Juliana stabiliteit en morele diepgang vertegenwoordigde. Later zou echter blijken dat juist deze verschillen ook spanningen veroorzaakten. Het echtpaar kreeg 4 dochters, Beatrix, Irene, Margaret en Marieke, die later de naam Christina aannam. De geboorte van Beatrix in 1938 verzekerde de opvolging opnieuw. Juliana werd moeder, maar bleef tegelijkertijd toekomstige koningin. Haar gezinsleven kon nooit volledig losstaan van de nationale verwachtingen. Zelfs de opvoeding van haar dochters werd door persenpubliek gevolgd.
De tweede wereldoorlog betekende een ingrijpende brok. Na de Duitse inval in mei 1940 vluchtte de Koninklijke familie naar het buitenland. Terwijl koningin Wilhelmina en prins Bernhard grotendeels vanuit Londen opereerden, vertrok Juliana met haar dochters naar Canada. Deze periode van ballingschap was pijnlijk omdat zich haar vaderland moest verlaten, maar gaf haar ook een ongekende mate van vrijheid. In Ottawa leefde Juliana eenvoudiger dan in Nederland. Zij deed boodschappen, bracht haar kinderen naar school en ontmoette mensen buiten de traditionele hofkringen. Prinses Margaret werd in 1943 in Canada geboren. De Canadese regering verklaarde de ziekenhuiskamer tijdelijk buiten haar grondgebied, zodat het kind uitsluitend de Nederlandse nationaliteit kon verkrijgen. Dit symbolische gebaar versterkte de warme band tussen Juliana en Canada. De oorlogsjaren brachten haar dichter bij het dagelijks leven van gewone gezinnen. Zij zag hoe mensen zonder paleizen, personeel of ceremonieel hun bestaan organiseerden. Tegelijkertijd droeg zich de zorgen van een kroonprinses in ballingschap. Nederland werd bezet. Burgers leden honger en familieleden liefden verspreid over verschillende landen. Juliana bezocht Nederlandse militairen en vluchtelingen en probeerde vanuit het buitenland de verbondenheid met haar land te bewaren. Toen zich na de bevrijding terugkeerde, trof zich een diepgeteken Nederland aan. Steden waren beschädigd, gezinnen waren uiteengerukt en de bevolking had behoefte aan herstel, zekerheid en nationale eenheid. Juliana begreep dat de monarchie in deze nieuwe werkelijkheid niet uitsluitend kon functioneren door middel van traditie en afstand. De vorst moest zichtbaar zijn, luisteren en troost bieden. In september 1948 deed koningin Wilhelmina afstand van de troon. Op 6 september werd Juliana in de Nieuwe Kerk in Amsterdam ingehuldigd als koningin der Nederlanden. Ze was 39 jaar oud en stond aan het begin van een regeringsperiode die uiteindelijk 32 jaar zou duren. Tijdens haar inhuldiging werd duidelijk dat zij een andere titel zou hanteren dan haar moeder. Zij wilde geen verheven vorstin zijn die boven haar onderdanen stond. Maar in dienende koningin die haar positie beschouwde als een maatschappelijke opdracht. Dat uitgangspunt maakte haar snel populair. Juliana schudde handen, sprak mensen rechtstreeks aan en toonde weinig belangstelling voor overdreven ceremonieel. Ze wilde dat medewerkers haar op een natuurlijke manier benaderden en stond bekend om haar afkeer van stiefweg-etiket. Tijdens bezoeken leek zich dikwijls meer geïnteresseerd in persoonlijke verhalen dan in officiële toespraken. Deze houding was voor die tijd vernieuwend. Journalistiek, gezien, kan haar stijl worden, gezien, als een bouwste aanpassing van de monarchie aan de naoorlogse samenleving. Nederland democratiseerde en burgers accepteerden gezag niet langer vanzelfsprekend. Juliana wist dat de kroon alleen relevant kon blijven wanneer zich herkenbaar en menselijk werd. Haar populariteit kwam daarom niet voort uit pracht en praal, maar uit het gevoel dat zich werkelijk betrokken was bij het leven van haar onderdanen. Toch bleef achter deze toegankelijkheid een vrouw schuil die haar hele leven had moeten zoeken naar vrijheid en oprechte nabijheid. De warmte waarmee zich aan deren benaderde, leek soms voort te komen uit haar eigen ervaring met eenzaamheid. Juliana wilde de afstand tussen paleis en samenleving verkleinen, wellicht omdat zich zelf als kind het gevoeld hoe zwaar die afstand kon wegen. Haar idealisme, gewilligheid en behoefte aan spirituele verdieping maakten haar geliefd, maar ook kwetsbaar. Zich vertrouwde sterk op mensen die haar begrip en innerlijke rust beloofden. In de jaren die volgden zou blijken dat deze openheid niet alleen een kracht was. Zich zou ook leiden tot ernstige spanningen binnen haar huwelijk, verdeeldheid aan het hof en een constitutionele crisis die het voortbestaan van haar koningschap tijdelijk in gevaar bracht. Die kwetsbaarheid werd in de jaren wichtig voor het eerst op dramatische wijze zichtbaar. Wat aanvankelijk begon als een persoonlijke zoektocht naar hulp en genezing, groeide uit tot een crisis die niet alleen het huwelijk van Juliana en Bernhard, maar ook de geloofwaardigheid van de Nederlandse monarchie onder druk zette. Centraal in deze affaire stond Griet Hofmans, een gebedsgenezeres die aan het hof werd geïntroduceerd, vanwege de ernstige ook problemen van prinses Marischke, de jongste dochter van het koninklijk paar. Voor Juliana was de komst van Hofmans begrijpelijk vanuit haar rol als moeder. De medische mogelijkheden waren beperkt en de zorgen om haar dochter waren groot. Juliana stond open voor religieus, spirituele en alternatieve vormen van steun. Zij zag Hofmans niet alleen als iemand die verlichting kon brengen, maar ook als een vertrouwenspersoon die sprak over vrede, innerlijke zuiverheid en morele verantwoordelijkheid. Juist deze thema's sloten nauw aan bij Juliana's idealistische karakter. Maar wat voor de koningin een bron van troost was.
Word voor Prins Bernhard en een deel van de hofhouding steeds meer een bedreiging. Hofmans krieg toegang tot de besloten wereld van Paleis Soestig en offende volgens critici en vloed wit op Juliana's persoonlijke overtuigingen en haar houding ten aanzien van internationale vraagstukken. Vooral haar uitgesproken pacifistische ideeën worden als problematisch beschouwd in een tijd waarin de Koude Oorlog steeds dringender worden Nederland zich militair sterker aan het Westen bond. De affaire legde een fundamentele tegenstelling bloot tussen Juliana en Bernhard. Juliana geloofde sterk in verzoening, ontwapening en spirituele verandering. Bernhard dacht veel pragmatischer en was nauw verbonden met militair, economische en internationaal netwerken. Waar zich de wereld benaderde vanuit morele overtuiging. Keek hij eerder naar macht, strategie en politieke belangen. Deze verschillen waren al langer aanwezig, maar rond Great Hofmans veranderden zich in openlijke conflicten. De spanningen binnen het huwelijk liepen zo hoog op dat er zelfs wordt gesproken over een mogelijke scheiding en een constitutional crisis. Voor een regeren koningin was een huwelijksbreuk in die tijd niet slechts een privé-aangelegenheid. Zich kon gevolgen hebben voor de positie van de monarchie, de opvolging en de verhouding tussen het staatshoofd en de regering. Achter de gesloten deuren van Soestig ontstond daardoor een strijd waarin liefde, loyaliteit, religie en staatsbelang volledig met elkaar verweven raakten. Journalistiek gezien was de situatie uitzonderlijk. De Nederlandse pers hield zich lange tijd opvallend terughoudend. Er bestond nog een sterke traditie van respect voor het Koningshuis en gewone informatie over de privésfeer wordt zelden gepubliceerd. De crisis wordt uiteindelijk vooral door buitenlandse media zichtbaar gemaakt. Daardoor ontstond een pijnlijke situatie waarin de Nederlandse bevolking via internationale berichtgeving kennis nam van problemen die in eigen land zoveel mogelijk waren verzwegen. Uiteindelijk werd een commissie van wijze mannen ingesteld om de crisis te bezweren. Juliana moest afstand nemen van Hofmans en verschillende personen uit haar omgeving verdwijnen uit de hofkring. Formeel werd de stabiliteit hersteld, maar de persoonlijke schade was niet ongedaan gemaakt. Het huwelijk tussen Juliana en Bernhard bleef bestaan, maar het vertrouwen was diep aangetast. De episode bevestigde dat de vorstin, ondanks haar positie, kwetsbaar was voor beïnvloeding en dat haar behoefte aan geestelijke verbondenheid ook politieke risico's kon veroorzaken. Toch wist Juliana haar publieke populariteit te behouden. Dat had veel te maken met de manier waarop zich buiten het paleis optrad. Terwijl achter de schermen conflicten werden, bleef zich voor veel Nederlanders de warme betrokken koningin die belangstelling toonde voor gewone mensen. Zich bezocht ziekenhuizen, sprak met arbeiders, ontmoet slachtoffers van rampen en toonde zichtbaar met 11 tijdens nationale tragedies. De Watersnoodramp van 1953 werd een van de momenten waarop haar menselijke stil het duidelijkst zichtbaar was. Juliana bezocht de getroffen gebieden, liep door het verwoeste landschap en sprak met mensen die familieleden, huizen en bezittingen hadden verloren. Haar aanwezigheid werd niet ervaren als louter ceremonieel. Veel slachtoffers hadden het gevoel dat zich werkelijk luisterde. De koningin stond daar niet alleen als vertegenwoordiger van de staat, maar ook als iemand die verdriet en ontreddering probeerde te begrijpen. Die betrokkenheid versterkte haar reputatie als moeder van het volk. Toch is dat beeld slechts een deel van de werkelijkheid. Juliana regeerde in een periode waarin Nederland ingrijpen veranderde. De koloniale verhoudingen brokkelden af, de verzorgingsstaat werd opgebouwd en traditionele religieuze en maatschappelijke structuren verloren langzaam hun vanzelfsprekendheid. Jongere generaties werden kritischer, de media directer en het publiek mondiger. De monarchie moest zich aanpassen aan een samenleving waarin gezag steeds vaker ter discussie wordt gesteld. Juliana slaagde daarin door haar toegankelijkheid, maar haar informele stijl riep ook kritiek op. Sommigen vonden haar te eenvoudig, de emotionele onvoldoende Koninklijke. In conservatieve kringen bestond de vrees dat zich de waardigheid van het ambt aantastte. Anderen waardeerden juist dat zich afstand nam van overdadige pracht en protocol. Deze spanning werd zichtbaar rond grote nationale gebeurtenissen. Juliana voelde zich ongemakkelijk. Bij persoonlijke verheerlijking en probeerde festiviteiten rond haar verjaardag een maatschappelijk karakter te geven. De jaarlijkse viering van Koninginnedag op Paleis Soestig groeide uit tot een bijzonder ritueel waarbij burgers bloemen en geschenken aanboden en de Koninklijke familie op het bord is verscheen. Het beeld was feestelijk en vertrouwd, maar ook zorgvuldig geregisseerd. De toegankelijkheid van de koningin werd daarmee onderdeel van een publieke traditie die de band tussen monarchie en bevolking versterkte. Binnen het gezin namen de spanningen echter toe. De huwelijken van haar dochters veroorzaakten verschillende publieke discussies.
Vooral de verbintenis van prinses Irene met Carlos Hugo van Bourbon-Parma leidde tot politieke berouwering. Irene bekeerde zich tot het katholicisme en trad zonder toestemming van het Nederlandse parlement, waardoor zich haar rechten op de troon verloor. Voor Juliana was dit opnieuw een botsing tussen haar moederlijke gevoelens en haar constitutionele verantwoordelijkheid. Ook het huwelijk van prinses Beatrix met de Duitse diplomaat Claus van Amsberg riep aanvankelijk veel verzet op. Slechts 2 decennia na de Tweede Wereldoorlog lag een huwelijk met een Duitse uiterst gevoelig. Tijdens de huwelijksdag in Amsterdam waren protesten en rookbommen zichtbaar. Voor Juliana moet dit een pigeonlijk moment zijn geweest. Zij zag haar dochter een huwelijk aangaan dat zich persoonlijk steunde, terwijl een deel van de bevolking daartegen fel protesteerde. Deze gebeurtenissen maakten duidelijk hoe weinig ruimte een koninklijke familie werkelijk heeft voor louter persoonlijke beslissingen. Liefde, religie, afkomst en partnerkeuze werden onmiddellijk nationale kwesties. Juliana kende die druk uit haar eigen jeugd en zag nu hoe haar dochters ermee moesten omgaan. Haar wens om hen meer vrijheid te geven botste regelmatig met de eisen van de monarchie. De zwaarste klap moest echter nog komen. In 1976 brak de Lockheed-affaire uit. Uit internationaal onderzoek bleek dat Prins Bernhard grote geldbedragen had ontvangen van de Amerikaanse vliegtuigfabrikant Lockheed. Het doel was invloed uit te effenen op de aankoop van militaire vliegtuigen door de Nederlandse overheid. De beschuldigingen raakten het hart van de monarchie, omdat zich de indruk wekten dat de echtgenoot van het staatshoofd zijn positie had gebruikt voor persoonlijk financieel voordeel. Voor Juliana was de affaire zowel een politieke als een persoonlijke ramp. Opnieuw werd zich geconfronteerd met een crisis die was ontstaan door iemand die haar het meest nabij stond. Maar anders dan bij de Hofmansaffaire ging het nu niet om spirituele invloed of innerlijke overtuiging. Het ging om geld, macht en mogelijke corruptie. De reputatie van Bernhard, die zich jarenlang had gepresenteerd als international gerespecteerd bestuurder en oorlogsheld, stortte in. De regering stelde een onafhankelijke onderzoekscommissie in. De conclusies waren belastend. Hoewel Bernhard niet strafrechtelijk werd vervolgd, moest hij zijn militaire functies en talrijke openbare posities neerleggen. Hij mocht zijn uniform niet langer dragen, waarin man die sterk gehecht was aan status, prestige en militaire symboliek was dat een zware vernedering. Ook Juliana's positie kwam onder druk te staan. Werd gevreesd dat zich zou aftreden wanneer haar echtgenoot juridisch werd vervolgd. De regering moest daarom niet alleen de waarheid onderzoeken, maar ook rekening houden met de stabiliteit van de staat en het voortbestaan van de monarchie. Die afweging voerde later kritiek dat Bernhard milder was behandeld dan een gewone burger zou zijn behandeld. Juliana bleef op de troon, maar de affaire liet diepe sporen na. Het ideaalbeeld van het koninklijk huwelijk was definitief verdwenen. De bevolking zag nu scherper dat achter de vriendelijke familiefoto's en officiële optredens een ingewikkelde relatie schuil ging, vol tegenstellingen, teleurstellingen en machtsconflicten. Toch keerde de publieke woede zich vooral tegen Bernhard, terwijl Juliana veel medeleven bleef ontvangen. Daarin lag opnieuw de paradox van haar koningschap. Hoe meer haar privilegien onder druk kwam te staan, hoe sterker een deel van de bevolking zich met haar identificeerde. Zij werd niet langer alleen gezien als koningin, maar ook als een vrouw die moest leven met de voeten, geheimen en ambities van haar echtgenoot. Haar kwetsbaarheid verminderde haar gezag niet volledig. In zekere zin maakte zich haar zelfs menselijker. Op 30 April 1980, haar 71e verjaardag, droeg Juliana de troon over aan haar dochter Beatrix. Na 32 jaar kwam een einde aan een regeerperiode die werd gekenmerkt door de wederopbouw, maatschappelijke verandering, familiedrama en politieke crisis. In haar afscheidstoespraak klonk geen bitterheid, maar eerder opluchting en vertrouwen. Zij wist dat de monarchie een nieuwe stijl nodig hadden dat Beatrix beter paste bij een tijdperk waarin professionaliteit, discipline en strakke regels steeds belangrijker werden. Voor Juliana begon daarmee een nieuw hoofdstuk. Zij werd opnieuw prinses en leek eindelijk verlost van de taak die sinds haar geboorte op haar schouders had gerust. Maar de vrijheid waarop zich zo lang had gehoopt, zou niet onbeperkt duren. Na een aantal actieve jaren trok zich steeds verder terug. Langzaam veranderde het levendige paleis Soesdijk in de stille omgeving van haar laatste levensfase, waarin herinneringen vervaagden en de wereld om haar heen steeds kleiner werd. Langzaam veranderde het levendige paleis Soesdijk in de stille omgeving van Juliana's laatste levensfase, waarin herinneringen vervaagden en de wereld om haar heen steeds kleiner werd. Na haar troonsafstand in 1980 leek zich aanvankelijk een nieuwe vrijheid te hebben gevonden. De zware verantwoordelijkheid van het staatshoofd was voorbij en zich kon opnieuw door het leven gaan als prinses Juliana. Voor het eerst sinds haar geboorte stond zich niet langer centraal in de dagelijkse werking van de monarchie.
Toch verdween zich niet onmiddellijk quit het openbare leven. In de jaren na haar aftreden bleef Juliana betrokken bij maatschappelijke organisaties, liefdadigheidsinstellingen en internationale initiatieven, zich bezocht bij inkomsten, ontving gasten en verscheen geld naast aan de leden van de Koninklijke familie. Veel Nederlanders bleven haar aanspreken en herinneren als koningin, ook al droeg zich officieel opnieuw de titel prinses. Die bleef wen de genegenheid toen de host sterk haar persoonlijke band met de bevolking was geworden. Haar populariteit was niet uitsluitend verbonden aan haar voormalige functie. Juliana vertegenwoordigde voor veel mensen een tijdperk van wederopbouw, social vooruitgang en nationale eenheid. Haar stem, haar glimlach en haar soms onbeholpen maar oprechte manier van spreken riepen herinneringen op aan een vorstin die tijdens rampen en moeilijke perioden zichtbaar naast haar volk had gestaan. Tegelijkertijd veranderde haar positie binnen de Koninklijke familie. Koningin Beatrix koos voor een formele en professionele uitvoering van het koningschap, waar Juliana bekend stond om spontaniteit en emotionele openheid, benadrukte Beatrix discipline, voorbereiding en institutionele waardigheid. Die overgang weerspiegelde niet alleen een verschil tussen moeder en dochter, maar ook een verandering in de samenleving. Juliana leek die nieuwe rolverdeling te accepteren. Zich bemoeide zich in het openbaar nauwelijks met de manier waarop Beatrix regeerde en probeerde haar dochter voldoende ruimte te geven. Achter de schermen bleef zich echter de moeder van een koningin, de grootmoeder van toekomstige troonopvolgers en de vrouw die tientallen jaren het middelpunt van het Nederlandse hof was geweest. Op paleissoestiek bleef het verleden sterk aanwezig. De zalen, twinen en lange gangen vormden het decor van haar huwelijk, de opvoeding van haar dochters, internationale ontvangsten en familieconflicten. Het paleis was meer dan een woning. Het was een plaats waar persoonlijke herinneringen en nationale geschiedenis voortdurend door elkaar liepen. Het huwelijk met prins Bernhard bleef, ook na de troonsafstand bestaan. In het openbaar versionen zich nog regelmatig samen, maar de tegenstellingen tussen hen waren nooit volledig verdwenen. Bernhard bleef actief, onderhield internationale contacten en genoot van reizen, jachtparties en publieke functies. Juliana was meer gericht op sociaal en spiritueel onderwerpen en trok zich geleidelijk wakker terug in haar vertrouwde omgeving. Hun relatie was gedurende tientallen jaren belast door de Great Hofmansaffaire, de Lockheed-zaak en geruchten over Bernhards buitenechtelijke relaties. Toch kwam het nooit tot een officiële scheiding. Dat kan deels worden verklaard door dynastieke verantwoordelijkheid en publieke verwachtingen, maar waarschijnlijk ook door een vorm van loyaliteit die ondanks alle conflicten bleef bestaan. Zich deelden een gezin, een lange geschiedenis en een leven dat voortdurend onder het oog van de samenleving had gestaan. Vanaf het midden van de jaren 90 begon Juliana's gezondheid merkbaar achteruit te gaan. Haar publieke optredens werden zeldzamer en uiteindelijk stopte zich vrijwel volledig met officiële activiteiten. Voor de buitenwereld gebeurde dit geleidelijk. Een verschijning minder, een bijeenkomst die zich niet meer bijwoonde, een familiefeest waarop zich nauwelijks zichtbaar was. Pas na verloop van tijd werd duidelijk dat haar afwezigheid geen tijdelijke keuze was. Over de precieuse aard van haar ziekte werd door het Koninklijk huis lange tijd terughoudend gecommuniceerd. Dat paste bij de traditionele bescherming van de persoonlijke levenssfeer van leden van de Koninklijke familie. Later werd duidelijk dat Juliana leed aan ernstige geheugenproblemen en cognitieve achteruitgang. Prins Bernhard verklaarde dat zich op een bepaald moment familieleden nauwelijks of niet meer herkende. Die mededelingen raakten veel Nederlanders diep. De vrouw die tientallen jaren namen, plaatsen, gezichten en nationale gebeurtenissen had moeten onthouden, verloor langzaam haar grip op haar eigen herinneringen. De voormalige koningin die bij talloze ontmoetingen persoonlijke belangstelling had getoond, kon de mensen in haar directe omgeving uiteindelijk niet altijd meer plaatsen. Daarin lag een van de meest aangrijpende tegenstellingen van haar levensverhaal. Juliana had haar koningschap gebouwd op nabijheid, herkenning en persoonlijk contact. Zij wilde weten wie de mensen waren die zich ontmoeten wat zij hadden meegemaakt. Tijdens haar laatste jaren werd juist dat vermogen haar geleidelijk ontnomen. Het is verleidelijk om deze periode eenvoudig te omschrijven als eenzame. Toch vereist een zorgvuldige, journalistieke analyse meer nuance. Zijn geen harde aanwijzingen dat Juliana volledig aan haar lot wordt overgelaten. Zich beschikte over professionele verzorging en haar familie bleef bij haar betrokken. Haar dochters en kleinkinderen kwamen naar Soestiek en Bernhard woonde eveneens op het landgoed. Maar eenzaamheid kan ook bestaan wanneer mensen fysiek aanwezig zijn. Door haar cognitieve achteruitgang raakte Juliana steeds verder verwijderd van de gedeelde werkelijkheid.
Gesprekken, gezichten en gebeurtenissen verloren mogelijk hun samenhang. Het paleis waarin zich haar volwassen leven had doorgebracht, werd daardoor zou een beschermde verblijfplaats als een wereld die langzaam onherkenbaar voor haar moet zijn geworden. Voor het publiek verdween, zich achter gesloten deuren, de jaarlijkse beelden van Koninginnedag, staatsbezoeken en toespraken maakten plaats voor stilte. Af en toe verschenen officiële berichten over haar gezondheid, maar nieuwe beelden werden nauwelijks meer gepubliceerd. Daardoor ontstond een scherpe scheiding tussen de Juliana van het nationale geheugen en de kwetsbare oudere vrouw die op zoestiek werd verzorgd. In de collectief herinnering bleef zich lachen, handen schudden en bloemen aannemen. In werkelijkheid werd haar leven steeds beperkter. De afstand die zich tijdens haar koningschap juist had willen verkleinen, werd in haar laatste jaren onvermijdelijk opnieuw groter. Niet vanwege protocol of koninklijke trots, maar door ziekte en lichamelijke verzwakking. Op 20 maart 2004 overleed Prinses Juliana in haar slaap op Paleis Soestiek. Zij was 94 jaar oud. Volgens de officiële bekendmaking stierf zij aan de gevolgen van een longontsteking, gecombineerd met een algemene verzwakking van haar gezondheid. Het nieuws kwam niet volledig onverwacht, maar veroorzaakte tot een brede golf van verdriet en herinnering. Nederland nam afscheid van een vrouw die, meer dan 9 decennia, nauw verbonden was geweest met de nationale geschiedenis. Zij was geboren voor de Eerste Wereldoorlog, had de economische crisis van de jaren 30 meegemaakt, was tijdens de Duitse bezetting in ballingschap gegaan en had als koningin toezicht gehouden op de wederopbouw en de snelle modernisering van het land. Haar uitvaart vond plaats op 30 maart 2004. De prinses werd bijgezet in de Koninklijke grafkelder van de Nieuwe Kerk in Delft. Langs de route stonden duizenden mensen om afscheid te nemen. Bloemen, kaarten en persoonlijke boodschappen maakten duidelijk dat haar overlijden niet alleen wordt gezien als het einde van een koninklijk leven, maar ook als het verdwijnen van een vertrouwd deel van de Nederlandse identiteit. Prins Bernhard was tijdens de uitvaart zichtbaar verzwakt. Hij overleed op 1 december van hetzelfde jaar. Hun overlijden binnen een kalenderjaar vormde symbolisch het einde van een tijdperk. Een huwelijk dat ruim 67 jaar had geduurd en zowel romantiek, oorlog, schandalen als politieke crisis had gekend, wordt afgesloten in de stilte van de Koninklijke grafkelder. Na haar dood werd opnieuw gediscussieerd over Juliana's betekenis. Voor bewonderaars was zij de meest menselijke koningin die in Nederland had gekend. Voor critici was zij soms de goedgelovig, de emotioneel en de ontvankelijk voor invloed met haar persoonlijke omgeving. Beide beoordelingen bevatten een deel van de waarheid. Haar kracht en haar kwetsbaarheid kwamen immers uit dezelfde bron voort. Juliana vertrouwde op mensen omdat zij geloofde in hun menselijkheid. Zij zocht toenadering omdat zij de afstand van haar eigen jeugd had ervaren. Zij stelde zich open voor geestelijke en maatschappelijke idealen omdat zij haar functie niet wilde beperken tot ceremonie en protocol. Maar die openheid maakte haar ook vatbaar voor teleurstelling, beïnvloeding en verraad. Haar laatste levensfase kan daarom niet los worden gezien van het begin van haar verhaal. Als kind groeide zij op in een paleis, beschermd maar afgescheiden van de gewone wereld. Als koningin probeerde zij die muren symbolisch open te zetten. Zij wilde benaderbaar zijn, luisteren en haar volk het gevoel geven dat de monarchie niet boven, maar midden in de samenleving stond. Aan het einde van haar leven sloten de deuren zich opnieuw. Ditmaal niet door hofregels of constitutioneel afstand, maar door ouderdom, ziekte en het verlies van herinneringen. De vrouw die miljoenen Nederlanders het gevoel had gegeven dat zich hen zag, kon wetendelijk zelfs steeds minder herkennen. Toch werd haar nalatenschap niet bepaald door die laatste stilte. In het nationale geheugen bleef zich vooral voortleven als de vorstin die menselijkheid boven verhevenheid plaatste. Haar leven kende diepe familiedrama's, politieke crises en persoonlijke teleurstellingen, maar haar populariteit bleef opmerkelijk sterk. Van het eenzame kroonprinsesje tot de geliefde koningin en van de acteerwoord vorstin tot de kwetsbare vrouw op zoestiek. Juliana's levensverhaal weerspiegelt de prijs van een bestaan waarin privégevoelens en publieke plichten nooit volledig van elkaar konden worden gescheiden. Juist daarom bleef zij voor zoveel mensen herkenbaar. Niet omdat zij volmaakt was, maar omdat achter de kroon altijd een mens zichtbaar bleef. En misschien is dat uiteindelijk de belangrijkste reden waarom koningin. Juliana zo diep in het Nederlandse, collectief geheugen is blijven voortleven. Haar betekenis lag niet alleen in de jaren waarin zich de kroon droeg, maar vooral in de manier waarop zich probeerde die kroon menselijk te maken. Zich kende de pracht van het hof, maar ook de eenzaamheid achter paleismuren. Zich werd bewonderd door miljoenen mensen, maar moest in haar privéleven omgaan met teleurstelling, onzekerheid en pijn.
Haar levensverhaal laat zien dat zelfs iemand op de hoogste positie niet beschermd is tegen verlies. Ouderdommen het langzaam verdwijnen van vertrouwde herinneringen. Van een beschermd kroonprinsesje groeide Juliana uit tot een geliefde vorstin die dichter bij haar volk wilde staan. Haar laatste jaren waren stil en teruggetrokken. Maar die stilte kon de warmte van haar eerdere aanwezigheid niet uitwissen. Zich bleef het symbool van een monarchie waarin middeleven soms belangrijker was dan protocollen waarin kwetsbaarheid niet noodzakelijk een teken van zwakte betekende. Wat vindt u van het leven en de nalatenschap van Koningin Juliana? Was zich volgens u vooral een warme en menselijke vorstin, of maakte haar vertrouwen in anderen haar soms te kwetsbaar? Laat uw mening achter in de reacties. Bent u geïnteresseerd in diepgaande verhalen over koninklijke families, verborgen familiedrama's en de laatste levensjaren van beroemde historische persoonlijkheden? Abonneer u dan op ons kanaal en activeer de meldingen. Zo mist u geen enkele nieuwe video. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende bijzondere levensgeschiedenis.